Ja, ik denk dat komen we alle kanten. Hop, je gaat. Zo dan. Kijk hoor. Ja, dat is ook niet makkelijk, want dat lukt. Zie je dat? Zijn het klein? Ja, zeg maar. Ja. Ja, dat mag ik geen. Ja, dat zou ik dat goed doen. Pokoknya kau kahal kan ya? Atau gimana? Mana? Mana? Ja, dat is een beetje vol. Dag, dag. Dag. Ah, dan druk aan het eten. Ja, hij is een beetje... Dag. Vol. Kom. Ja. Kom. Maar je? Ja. Dat zou het toch niet hebben. Dat denk jij zal wel loslaten. Dat is twee koeken. Maar eentje hier zo. Nou, daar is hij. Kom maar. Kom maar. Oh, ik wacht. Vind je niet mooi? Hè? De grote, die wil ook hebben. Heb je nog een foto? Ja, ik heb wel een foto gedaan. Ja. Give it to them, the food. Die greep wel. Ja, omdat die tak hangt op hem, man. Je ziet net zijn kop. Wat is dat, Tim? Ik heb niet op. Ben je van? Ja, ik ben baby. Oh, daar, dat kleintje. Maar je hebt ook zo'n bekje al. Ja, meer bekje zijn. Meer poeten. Oh, lekker. Hier, little one. Dah. ඔය උත් අනදී යගොන්න ඇවිල්ලා පිටිපස්සට ඇවිල්ලා. Okay, nou. ඔයි ඔලුවට බබගේ. ඒක තමයි කිව්වේ මොකද ඔලුවට කියලා. ඔයි ඌටුවට ගන්න කැලලක්. නතනේ. බලු දැන් ඇවිල්ලා.
නේද? පොඩි පොඩි කෑල්ල දෙන්නවා. පින්තූර ගහන්න ගහපුවා. නෑ තාම නෑ. It's looking like no food. Pas op de Ja, hè? camera niet van. Ja. Yeah. Misschien wel heel dichtbij zien. Dat is heel normaal. Ik zie hem nou. Kijk eruit. Ja, maar het is net een beetje dat scherm. Oh, range. Kijk, nu nog uit. They do sting, but not if you hold them like that. I think, Medusa. right? No, not season now. Today is also, he said today find out. Now. But Jellyfish, yeah. they sting? No. No, they're not stinging? No? Green beetle. Bee eater? Green beetle. Ja, bij eater. අහරියත් යනවා. Ah, dat is wel goed. Dat is een hele mooie. Een mooie doekje, jong. Okay, yeah? Yeah, that's a lot better. Yeah. Ja, weer met die witte buik. Ja, dat ik wel. Nee. Ja, dat is wel fijn. Ja, het regent. Mijn camera gaat maar niet op. Ja, dat is wel.